Wat eerst landbouwgroen wie, is nou het leefgebied worden van gewassen, jerrebarren en insecten. En ook van de mensen de plak in de nieuwe oude veen. Hier gaan we een nieuw berichtje maken. Een nieuw berichtje voor de renners. Voorheen moesten de mensen moeten diek rennen om in dit veld te komen. En nu kunnen ze met het nieuwe berichtje heel mooi veilig naar deze kant daar rennen. Maar naast bregjes en kuienpaden wordt er ook werken om een kanoeroute door het gebied. En er is een tour gebouwd om oer de natuur uit te zien. Want daar draait het vanzelfs om in Nationaal Park de Oude Veen. En ook in die natuur is een soort bad. Als je hier om je heen sjoggen, dan zul je de petgatten, de nieuwe petgatten die zaten je groeven binnen. Die liggen hier nou voor het tweede groeiseizoen. Dus die zijn nou weer mooi te begroeien. Die petgatten moeten mooi helpen het gebied weer te houden. De natuur hier bot les van het lege wetterpeil van de landbouwgebieden om de oude venen heen. Dat zorgde ervoor dat het wetter uit het gebied voortroeng. En als er een periode verlien net besletten wie om daarmee aan de slag te gaan, dan hielden de gevolgen voor de beesten en de planten grut west. Nou, als die minder wetter hebben, dan droeg het moeras op. En dan ben je daarmee ook de soorten kwijt, zoals rooidom, blauwbasten, verschillende sompenvogels zoals wetterrallen. Die raad je op een gegeven moment kwijt. Maar het werk is nog net klaar. Mijn kwatten giet op nijde scheppen de groen in. Verleden weken werd bekend dat er nog eens 3 miljoen aan subsidies stutsen worden in de verbetering van de wetterkwaliteit. Om dat voor elkaar te krijgen, zal het wetter filteren worden en zullen de nieuwe wetterplanten omplanten worden. De wetterkwaliteit in Oude Veen die wordt wel beter, maar nog net zodanig dat we echt een soort wetterplanten krijgen. En ja, we willen heel graag die wetterplanten weer in Oude Veen waarom gaan, zodat we al die stadia van natuur compleet krijgen. Dus ik weer die visken en de vogels die erbij in het gebied houden kunnen.